Ik ben weer terug in Portugal, lekker bij mijn Ladaatje. En ik ga mijn kinderen van school ophalen. Het is mijn eerste echte ritje met de Lada, dus ik ben heel benieuwd. Joh. Voeten. Dat vinden de mensen leuk. Even hendel. Strek alweer aan de hendel. Oké. Tik, doet geen enkel lampje. Nou, obrigada.
Zo. Doe je deur dicht? Dat ik een klap geef. Auw. Ah. Die eerste ritje overleeft. Hij schudt en hij doet en hij... Maar hij doet het. Hij schudt en hij doet het.